In deze zomeraflevering van TV Valkenburg Vandaag zien we de eenzame eik van Houten en een verbrande natuur in Valkenburg. We bevinden ons op de Elzeweg ten noorden van het Kloosterbos in Houten in de richting van Schimmert-Haasdal. Daar staat de eeneik, ook wel de eenzame eik genoemd. En deze boom is een heel markante boom en die is genomineerd voor de prijs Beste Boom van het jaar 2018. We gaan spreken met Harry Becker, secretaris van de Heemkundevereniging Houten, over de geschiedenis en alle gevaren die deze boom in die 300 jaar heeft doorstaan. We staan met Harry Becker, secretaris van de Heemkundevereniging Houten, bij de eeneik, of anders gezegd ook wel de eenzame eik. Een plaats ten noorden van het Kloosterbos in Houten richting Schimmert. Harry, wat is er zo bijzonder aan deze eenzame eik? De eenzame eik is 250, 300 jaar geleden door een boer geplant als oriëntatiepunt. Zodat hij zich kon oriënteren op de Elzenweg, op deze weg. En dan was dat gemakkelijk om zich te kunnen oriënteren met de velden en dergelijke, met de percelen. Nou heeft Napoleon, ruim 200 jaar geleden, heeft hier ook een belangrijke rol gespeeld. Dat hebben jullie schitterend verwoord in jullie heemkundearchief. Wat is daarna nog allemaal uitgekomen met deze holle eik? Dat is een bijzondere boom geworden daarna. Het is inderdaad een bijzondere boom geworden. In de Franse tijd werd een opdracht van Napoleon, werd het kadaster opgericht en toen der tijd werden alle percelen kadastraal vastgelegd. Hierbij speelde de eenzame eik, de eeneik zoals hij eigenlijk genoemd wordt, een hele belangrijke rol. Gewoon als oriëntatie en als meetpunt voor de kadastrale kaarten. Als ik zo naar deze boom kijk, dan heeft hij in die bijna 300 jaar heel wat te verduren gehad. Vertel eens in kort, wat is er allemaal met die boom aan de hand geweest? Nou, wat is er met deze boom aan de hand geweest? Zoals je kunt zien, hij is helemaal hol. De oorzaak daarvan ligt onder meer in heel veel blikseminslagen, ziekte, het verlies van takken. Daardoor is hij helemaal hol geworden. Hij is gescheurd en desondanks is hij onverwoestbaar en staat hij nog steeds vol bladeren en eikels zoals je kunt zien. 15 jaar geleden, dacht ik, had de gemeente Valkenburg een kapvergunning afgegeven om deze dode boom definitief te verwijderen. Maar daar zit een hilarisch verhaaltje aan vast. Ja, het is niet zo dat de gemeente Valkenburg een kapvergunning heeft afgegeven. Het is namelijk zo, de gemeente Valkenburg vond de gesteldheid van de boom zo slecht dat zij vonden dat die gekapt moest worden. De gemeente Valkenburg vond het ook niet nodig om er een kapvergunning af te geven, want voor dode bomen is geen kapvergunning nodig, volgens de gemeente Valkenburg. Stuurde een houtakker erop af en wat wil het geval, hij kapt de verkeerde boom met gevolg dat de eenzame eik, de eeneik, nog steeds hier staat. En nou wordt die eeneik, die wordt binnenkort genomineerd voor de beste boom zeg maar, van Nederland. Een keuze uit elke provincie één boom, tenminste zover is de informatie. Wat kunnen de mensen hier in Valkenburg voor deze verkiezing betekenen? De boom die is genomineerd voor de boom van het jaar. En daarbij gaat het eigenlijk niet om de mooiste, de grootste of de markantste boom. Het gaat eigenlijk om het verhaal achter de boom. Nou, zoals je net gehoord hebt, er zit een heel verhaal achter. Heeft heel wat meegemaakt in de loop van 250, 300 jaar. En in september vindt de verkiezing plaats voor de boom van het jaar. Iedere provincie in Nederland nomineert één boom. Dus er is een landelijke verkiezing, per provincie één boom. En de winnaar van die verkiezing die, doet mee aan de verkiezing voor de Europese boom van het jaar die in oktober 2018 plaatsvindt. Harry, we staan aan de andere kant van deze eenzame eik en we zien daar heel duidelijk de resultaten van eigenlijk zeg maar 200, 250, 300 jaar ellende wat deze boom heeft meegemaakt. Ja. Maar jullie hebben van het platform in Houten hebben jullie toch voor opvolging gezorgd. Vertel eens. Nou, het platform Wij Houten Sint-Gerlach geeft een samenwerking met de buitendienst van de gemeente Valkenburg en
niet te vergeten mevrouw Kuppens, gezorgd voor opvolging van deze boom. Mevrouw Kuppens heeft gedurende 5-6 jaar een lood van deze eik opgetrokken tot een kleine baby-eik. En die is samen met de kinderen van de basisschool Sint-Gerlachens in Houten geplant op het kruispunt in de Krommesteeg richting de Geulemermolen. Zodat er is dan op die manier gezorgd voor enig nageslacht natuurlijk van deze eik. Wat is voor de wandelaars hier, die zeker hier elke dag zullen passeren, wat kunnen we hun nog meegeven om aan deze boom een beetje hun gedachten te laten gaan? Het is nogal een behoorlijk stukje geschiedenis waar we hierbij staan. Het is een behoorlijk stukje geschiedenis. Het is een markante boom. Hij geeft een gevoel van kracht, overlevingsdrang en dergelijke. Hij wordt gebruikt niet alleen als oriëntatiepunt, maar zelfs vroeger tijdens speurtochten van een voetbalvereniging of wat dan ook, werden daar brievenopdrachten in deze eik opgehangen, zodat ze onderweg iets te doen hadden natuurlijk. En ik heb er ook wel eens gedichten in zien hangen, mooi geplastificeerd en alles. Dus het is toch een markant punt, zeker hier, het is helemaal op een kale vlakte, op het plateau. Dus dit is en blijft een markant punt, al door de eeuwen heen natuurlijk. Een van de bekendste Valkenburgse schrijvers en dichters, Karel Dorre, die heeft zelfs over deze eenzame eik een mooi gedicht gemaakt. Wat kun je ons daar nog over vertellen? Dat klopt. Karel Dorre die heeft in het land van Valkenburg van 21 oktober 1949 het gedicht gepubliceerd, De Een-eik. Dat gedicht is opgenomen later ook in zijn gedichtenbundel. Die werd uitgegeven ter gelegenheid van zijn 90ste verjaardag in 1986. De gedichtenbundel is ook genaamd De Een-eik. En voor de liefhebbers natuurlijk die wat meer willen weten over en Karel Dorre en over deze eik, natuurlijk nog een aanrader om dat eens te gaan lezen. Zonder meer. En je vindt meer dan genoeg informatie via internet, heemkundevereniging. En er zijn genoeg verenigingen in Valkenburg, Velken bijvoorbeeld, waar je overal terecht kunt over informatie over Karel Dorre. Geen regen, ja, dat vinden we geen probleem. Maar als het weken achter elkaar niet regent, heeft de natuur het toch wel moeilijk. Zover zijn we nu. Bijna het gehele voorjaar hebben we geen regen gezien. Daarbij zijn de temperaturen ook nog hoger dan gemiddeld. En het resultaat blijft niet uit. Uitgedroogde tuinen, verschroeide weilanden en bomen die op grote schaal zelfs hun bladeren laten vallen alsof het reeds herfst is. TV Valkenburg Vandaag is in de gemeente gaan kijken hoe de natuur erbij ligt. Cameraman Stef Grit maakte de volgende beelden. Tips, nieuws of evenement? Mail ons op info@tvvalkenburg.tv.